Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar deze bakflix video van vandaag. We maken in deze bakflix heerlijke uiensoep, lekker om thuis zelf te maken. Wat heb ik daarvan nodig? Ongeveer 500 gram boter, kilo uien. Ik heb 1 teen knoflook en 1 shallot. Afblussen met witte wijn. Ik maak hem vegetarisch, want het is een groentesoep, dus dat vind ik altijd handig. Dus doe ik het met kikkerman in plaats van wat traditioneel is het met runderbouillon. En dan heb ik water nodig, tijm, liefstversen, maar helaas was er die niet. Zwarte peper, zout om op smaak te maken, stokbrood voor in de oven erop te doen en geraspte kaas. En we beginnen met het snijden van de uien. Hier ook het onderkantje zie ik. Dat was letterlijk de tranen over je wangen. Dat is altijd mijn. Ronde 2. Boter helemaal gesmolten is. En de uien erbij. Nog een lekker shallotje erbij. Shallotjesoep, ook een uitvinding. Alleen maar meer werk om een kilo te krijgen. Teentje knoflook. Lekker. Je vindt het altijd lekker van. Ja, ik vind het sowieso lekker uit. Nou, dan moet ik zeker even een minuutje of 10 even de show bakken. En dan zometeen dan zijn de uien geslonken. En dan kunnen we de soep af gaan maken. Glaasje witte wijn erbij. Dat is een beetje het frisje, het zuurtje. Dan de alcohol die verdampt, dus voor kinderen maakt dat niet uit. En dan, ja, de kikkerman. En dan heb ik liefst die zonder zout, want dan kan je lekker, lekker bruin. En dan wordt die bruin van. En je hebt die soja smaak. En het maakt het niet oosters. Maar ik ben ook wel een beetje sojasaus verslaafd, toch?
Dan de thyme, voor op gevoel. Ik kan er altijd nog een beetje meer bij doen. Peper. Ook op gevoel, kun je er ook altijd nog meer bij doen. En dan bij 1 kilo uien, 2 liter water. Nog even een kwartiertje door laten koken. 10 minuutjes, kwartiertje. En dan kunnen we weer proeven. En kijk eens hoe mooi dat die staat te bochelen. Die zet ik nou even uit. En een kachtelmes is deze. Dat is altijd voor brood. Noem je dat? Ja. En dan eigenlijk 9. Maar redden we dat? Ja. Kijk. Ja. Goed zo. En zagen. Dat is belangrijk met een kachtelmes. Dat je zaagt. Oh, die hebben wel een heel dik stuk, hè? Zo. Ja. Nee, dat is drukken. Zagen. Goed zo. Goed hoor, van jou. Kijk. Nou, zal ik weer even kijken, dik genoeg? Nee, dat maakt niet uit. Zo, ja. Nou, ik kan al stokbrood zagen. En ik heb ondertussen heb ik een pan op het vuur staan. En dan doe ik de broodjes even in aanbakken met olijfolie. En dan doen we ze de soep in het schaaltje. En dan doen we er heel veel kaas op. En dan doen we de soep in de oven. Wat gaat hier? Zij? De stokbrood gaat hier. Ja, de stokbrood doen we heel even aanbakken. En als de stokbroodjes aan één kant een beetje getoast zijn, een beetje bruin. Dit moet dan goed koken, denk ik. Dan moet allemaal warm worden, ja. Kijk, zie je dat de stokbroodjes een beetje bruin beginnen? Ja. Oh, die is een mooie. Dat zijn de mooiste. Die daar ligt is de mooiste. Ja. Mama, is hij niet warm? Ja, dat is warm. Dat mag jij niet doen, maar ik ben bakker, hè. De broodjes zijn goed, de soep is goed. Pas op een vlam. Het is echt heel heet. En dan doe ik de soep in een schaaltje. Dus dat is voor het broodje. Dan mag jij elke keer een broodje erop. Hier mag je een broodje op doen. Gooi er maar een broodje in. En dan gaat er lekker zo heel veel kaas op. Lekker. En dan zetten we ze nog in de oven. Dat doe ik wel, want een schaaltje kan heel warm zijn. Ja, dat smelt de kaas. Ziet er nou wel lekker uit. Ja, en over 10 minuutjes, 10 minuten tot 15 minuutjes checken. Gaan we eten. De 10 minuten zijn om. En kijk eens. Wat zijn dat? Ja, wat is dit, denk jij, Stan? Wat is dit, denk jij? Ik denk een soepje. Ja? Met broodjes met kaas. Ja, wat denk je waar de soep van gemaakt is? Uien. Oh, want het is heel warm. Helemaal goed van jou. Het smaakt met cheese onion. Cheese onion chips. Ja. Het is lekker, hè? Ja. Gewoon lekker. Lekker, hè? Het brood is kapot. Ja, dat brood maak je kapot met je lepel. En mij niet. We hebben hier nog een pen. Wie? Nu hoor. Het is alleen niet echt soep. Zilver ui. Ik geef hem een 9. Dankjewel, schatje. Ik ook.
10. Allemaal bedankt voor het kijken naar deze Bakflix video van vandaag. Volgende week zijn we er weer. Doe allemaal een duimpje omhoog. En ik vind het leuk als je abonneert.